De van het Hogeruitstraat veranderen in een driebaansweg, aanpak van de rotondes bij de Weidenbosbrug en Poelenpantje, plus upgrades voor diverse wegen in de omgeving van de Jules Setnyhaven. Dit alles kwam naar voren tijdens een presentatie van Jerry Kornaar, projectmanager van het ingenieursbedrijf Sunecon, tijdens een consultatie van het ministerie van Openbare Werken in de ballroom van Hotel Torarica. Van het Hogeruitstraat, die kent een aantal strekkingen natuurlijk. We beginnen hier met de strekking van Molenpad naar Havenlaan, Willem Campagne. Daar ziet u dat we blijven in de huidige 2x2 rijstroken. Maar de additionele add-on functieruimtes, die functionele ruimtes die komen erbij. Voetpad, fietspad. In de strekking Willem Campagne naar de Weidenbosbrug, daar ziet u al dat er een uitbreiding heeft plaatsgevonden. We gaan van 2x2 gaan we naar die 2x3 rijstroken. Belangrijk is om te zien dat wat betreft de primaire energieinfrastructuur bovengronds, wij heel bewust blijven, ver afblijven van de hoogspanningsmasten die er zijn. Met andere woorden, de middenberm zoals u daar kent, daar gaan we niet aankomen. Kornaar stelt dat de reconstructie van het wegennetwerk nabij de haven van Paramaribo en de brug over het Saramaca-kanaal in het verlengde van het Hogeruitstraat een bijzonder belangrijk project is voor Suriname. President Chandrika Prasad Santokhi vindt dat nu wel echt veranderingen moeten komen in de Surinaamse infrastructuur. Alles moet holistisch bekeken worden en in samenhang. En dat is wat we in de tweede fase van ons beleid gaan doen. Nu, daar wil de stabilisatiefase ingaan, meer investeren in die productiesector. En daarvoor hebben we goede infrastructuur nodig. Daarvoor hebben we goede projecten nodig in alle sectoren. Maar die uitdaging is er. Minister, u had een goede vraag gesteld. Laatst. Nu we die norm hebben van IMF, dat jouw begroting x% moet zijn van je BBP. En daarom gaan alle begrotingen weer gesneden worden in die begroting 2023. En dan hebben alle ministeries een norm die je niet mag overschrijden. OW-minister Riyad Noor Mohammed zei dat de overheid heel kritisch is over het project. Hij deelde de president mee dat de uitvoering zeker een van de zwaarste projecten zal zijn. De bewindsman voorziet duurzaamheid voor de economie als het eindproduct geleverd is.